schuif wel een beetje op. Ze zien jou toch? Nee joh, je moet opschuiven. Kijk uit, hij is even zo. Kan jij opschuiven? Ik ben hier als schrijver van het boek De Jaren Pep. Geschiedenis van het weekblad Pep, wat tussen 1962 en 1975 verscheen. Er is mij de eer aangedaan dat ik Jan Kruijs en Marjan Lodewijk mag interviewen. Leuk om die bij elkaar te hebben, ook omdat ze op een bepaald moment ook samen begonnen zijn. Daar gaan we het straks over hebben. Ik hou het kort en snel, want Jan heeft een heel druk programma. Ja, die is ook maar beroemd de striptekenaar zijn. Kunnen jullie mij goed verstaan? Ja. Dat is helemaal mooi. Kun je mij goed verstaan? Ja, dat gaat gewoon. Ja, ik geloof dat jullie allemaal goed afgeleerd staan. Kun jij mij de volgende geven? Mag ik even wat zeggen? Ik vind het ontroerend hoe wij hier verwelkomd worden in de Vreewijkzaal. Want ja. Ik kom namelijk uit Vreewijk en Jan komt vrijwel uit Vreewijk. Ja, ik was heel dicht betrokken bij Vreewijk. Ja, precies. Ik kom in Vreewijk aan mij in Rotterdam. Vreewijk is voor ons een begrip. Hoe hebben jullie het... En wat was Vreewijk? Was dat een achterbuurt? Vreewijk was een hele beroemde buurt in Rotterdam-Zuid. Daar komen architecten uit Japan, komen daar met busladingen rondrijden, ja. Om te zien hoe dat gebouwd is. Nee, ja, dat is een hele vroege arbeidersbuurt eigenlijk, okay. Maar dan, ja... Een tuindorp, het eerste tuindorp van Nederland. Okay, een tuindorp Vreewijk heet het. Goed. Nou, dat was het. Weet jullie dat ook weer? Ja, inderdaad, een mooie gelegenheid voor een beginapplaus. Dank u. Dank u. Dus bedankt. Ik ga af en toe een beetje wijzen. Kun jij de eerste paar een beetje langzaam door laten gaan tot je niet meer aan de science fiction zit? Kan jij het zien? Ja. Dat is onderwijs. Ja, ik heb wat plaatjes achterop gezocht. Jullie zijn... dat kan ik niet zien hoor. Jullie hebben in het begin van de jaren 60 samengewerkt, maar daarvoor maakte... Oh ja, stop hier maar even. Ja. Daarvoor maakte u natuurlijk ook los van elkaar alle twee strips. Jij bent ook, Martin, al vrij vroeg begonnen met strips maken. Ja, dat kan je wel zeggen. Vrijwel toen ik nog op school zat, op HBS, toen maakte ik cartoontjes voor riskante blaadjes in Rotterdam. Tegenwoordig kunnen ze door de EO vertoond worden. Toen de tijd was het heel riskant. En toen ik van school kwam, ben ik naar een uitgeverijtje gegaan in het centrum van Rotterdam. En die liet mij zomaar ineens iedere maand een boekje tekenen van 32 pagina's. Dat was de serie Ruimtevaart. Frank de Vliegende Hollander. Nee, dat is de naam. Die is de naam dat binnengekomen. Eerst heb ik 10 ruimtevaart en 6 of 8 piratenverhalen. En toen moest ik even in dienst, 4 dagen, want toen kreeg ik een astmaaanval, toen moest ik weer weg. Ja, echt waar. En toen lag er een brief thuis of ik de strip Frank de Vliegende Hollander wilde overnemen in Scandinavië. Piet Wijn was er mee opgehouden in Nederland. Maar in Scandinavië wilde ze graag doorgaan, dus toen heb ik een jaar lang Frank de Vliegende Hollander. En was dat ook voor een Rotterdamse uitgever? Nee, dat was het Parool oorspronkelijk. Daar had hij in gestaan. Maar die hielden ermee op. Piet Wijn ging iets anders doen. En in Zweden wilden ze graag doorgaan. Dus in de Svenske Nyheter. Ja. Nou weet je, de Svenske Nyheter. Daar heeft hij dus ook een jaar mee gestaan. Nou ja, en toen dacht ik, nou moet ik maar eens een vak gaan leren. Dus toen ben ik op een reclamestudio gaan werken. Okay. En via iemand die op die reclamestudio zat, die zei van, goh, ik ken ook iemand die strips tekent. Jan Kruijs. Ik zei, oh, en die woonde nog vlak bij Vreewijk. Ja, ik zie hem nog de trap opkomen. Ja. In ons flatje. De Kapershoek. Andrea was net geboren. Hè? Ja, ja. Ja, Andrea. Een portfolio bij zich? Ja, dat is mijn jongste dochter, die ook mijn collega is. Ja. Die vrije karikatuur voor jou heeft getekend. Maar zij woont in Frankrijk. En hoe heeft Martin zich aan jou gepresenteerd? Oh, hij kwam gewoon met een mapje binnen. En
Ik liet hem stripjes van mij zien ook. En hij was eigenlijk de eerste in mijn leven die wat kritisch was. Iedereen vond altijd alles mooi. Maar toen liet ik het voor het eerst aan Martin zien. En Martin kritisch? Toen kreeg ik voor het eerst het gevoel van, nou, er moet nog wat veranderen. Ja, als ik inderdaad... Wederzijds hoor. Als ik het pad tot op die samenkomst, de eerste samenkomst, even snel gedaan heb. Dan ook even terug naar Jan. Want jij tekende ook al strips. Ja, ik ben eigenlijk, ik had niet zo wereldgelijk voor me open. Ik had al vanaf de lagere school, ze zijn er nog steeds hoor, de verhalen. Maar die las ik op mijn stoepje voor aan de vriendjes uit de buurt. En ook als vervolg. En toen, ja, ik weet niet wanneer mijn eerste strip gepubliceerd is. Oh, eind jaren 50, Jan, Oliedin. Oh ja, Oliedin. Dat was een soort volkstuintje voor me. Dat is misschien ook een leuk onderwerp voor jou om daar eens in te duiken. Dan moet je weer nog iets ouder zijn, geloof ik. Ja, dan moet je echt heel oud zijn. En dat ben ik dan ook. Was dat van de Shell? Ja. Dat was een uitgave van de Shell, ergens in de 60er jaren. Nee, 50er, joh. 50er jaren. En ik kende een jongetje uit de buurt die daar werkte, Jan de Bruyne. En die kreeg opdracht. Ik zal dit keer wat zachter praten. Maar om 10:15 is er een interactie aan tafel. Kennis te maken met tekenaars aan het werk en uitleg. Ja. Wordt aangeschoven door een ijsbrand. Aan de interactietafel wordt tekenaars werk laten zien en uitgelegd door IJsbrand Oost en André Slob. Goed. Waar waren we? Oliedin was heel leuk. Dat was een van Shell dus. Die had de Shell Junior Club. Die werd toen opgericht. En toen konden kindertjes voor niks dat blad uit weghalen bij de pomp. En dat heeft een paar jaar bestaan. Dat begon eerst als krantformaat. En vanaf het begin heb ik daar stripjes voor gemaakt. Baldino, Tommy, de kleine hertog. Westernstrip zag ik langskomen. En, ja, Tommy. Ja. Ja, want een deel daarvan is recent voor de verzamelaars onder ons. Ik geloof nog stripnieuws herdrukt. Ja, zeker. En valt mij op dat je toen realistische strips tekende. Ja. Was je toen niet zo komisch als nu? Nee, toen was ik nog lang niet zo grappig. Nou, dat kwam helemaal niet ter sprake. Hè? Die Jan de Bruyne vroeg een cowboystrip, dus ik maakte een cowboy. Ik wist niks van cowboys. Dus het werd iets met draken en zo. Had helemaal niks met western te maken. En dat was een van zijn ernstige kritieken gelijk. Ik zal het nooit vergeten. Maar dat is toch nog een aantal verhalen heeft dat geduurd. Ja. Jullie zijn daarna beroemd geworden als... geproduceerd door Jan Kruijs, reclamebureau of stripreclames. Hoe is die stap gekomen? Maakte een van jullie Ik had diezelfde jongen waar ik het over had, die werkte bij Bureau van Manen. En Bureau van Manen had ook Mars, Triets en Bounty als klant. En het was toen erg in en toen werd ik gevraagd om daar stripjes voor te maken. En dat kon ik allemaal niet alleen, dus toen heeft Jan van der Voo en Martin Lodewijk en Wim Giespers. Wim Giespers. Die hebben toen de stripjes gemaakt waar ik de tekstjes voor schreef. Ja. Toen was je wel erg volgzaam hoor. Ja, op eigen wijze hoor. Ja, want dit is een voorbeeld, deze is volgens mij van Jan van der Voo. Ja. Kun je de volgende laten zien? Dat is Jan, ja. Ja, en er komt er nog eentje. Dit is dat is ook Jan van der Voo. Deze stripjes die werden hele pagina's in kleur. Ja. En ze werden ook verkort. Was dat meteen al zo? In de Duk en Donald Duck en Mallenbergbladen. Mallenbergbladen hadden half pagina's gewoon strookjes. Ja. Ja, kijk, hier zie je een ingekorte versie. Ja. En een van mijn vragen aan Martin is, was dit nou teamwerk? Er is een hele grote overeenkomst tussen jullie stijlen. Ja, wij zaten allebei in de reclame. En in de reclame was dat met zo'n schrapperig pennetje. Ja. Je had alle illustratoren, Ralf Stedman. Bovendien we deze nergens voor terug. En wij wilden eigenlijk beroemd Amerikaans illustrator worden. Okay. Ja. Wij wilden helemaal niet eigenlijk strippen. Dat deden we erbij. Ja. Maar wij wilden in de Saturday Evening Post staan. Die grote bladen, grote... Ja. En dat heb ik in de pep nog gedaan. Hè? En hij heeft het gedaan. Ja.
Wat ik in de illustraties gebruikt. Ja, inderdaad. Echt geschilderde illustraties. Ja, ik heb straks een paar mooie voorbeelden langs komen. Ja, dit is die hele reeks die jullie maakten voor de Marsfabrieken. Ja. Op een gegeven moment kwam er ook inspecteur Smulleman. Jan van der Voo en ik hadden dus onze eigen klantjes. Hè. Jan deed Milky Way en ik deed dan Triets en Bounty, geloof ik. Ja, en inspecteur Smulleman. Ja. En inspecteur, dat was Triets. Ja. En... waar een bekende auto in figureerde. Ja. Ja. Dat had Jan toen nog niet, hoor. Nee, die stond bij mij om de hoek. Oh. Nee, joh. Om de hoek? Ja, daar heb ik zie je, heb ik weer. Daar heb ik een fotografeerd met mijn eerste Polaroid-camera. Ja, en jij hebt ook foto's van mijn MC'tje gemaakt. Ja, natuurlijk, maar die komt van later, joh. Maar toen zei jij, zo'n auto wil ik laten. En daar heb jij een boek over geschreven. Jij hebt die auto toch... op de kamers, hoe had jij die MC toen? Jazeker. Ja? Ja. Want jij woonde toen over de Brinnenbrug daar Ja, maar dat is dus na. Ja, ik snap wel dat jij wel claimen die Vierhandig Straat woonde ik toen. Nee, het was nog dat je in die flat woonde. Ik woonde daarvoor in de Vierhandig Straat. In die flat heb ik geen triets meer getekend. Allemaal van vroeger. We zullen het boek er eens op naslaan. Ik snap dat jij de credit wil claimen dat jij zijn auto bedacht hebt. Maar... Nee, absoluut niet. Het ding stond bij mij moeder, maar we waren het allebei verliefd op. Voor de goede orde, dit was na Agent 327. Nee. Of ervoor. Want het verscheen namelijk vlak daarna. Nou, dat zal het tegelijk geweest zijn. Want... We doen er even nog een paar die langskomen. Ja. Heel. Die was het. Die heb ik. Ik vind het wel mooi. Met Luns boven. Ah, die is van Martin ook. Ja, met Luns boven. Die heb ik niet. Want jij hebt alle originele nog van alles. Nee, je hebt heel weinig. Deze toevallig heb ik wel. Hier rechtsboven, het is klein hoor. Maar is dat agent daar in het groepje? Nee. Het is toch een zou kunnen hoor. Bekende... Die was toch... Ja, daar staat hij. Daar, op het vierde plaatje. Ja, verdomd. Dan hebben we Triets toch langer gedaan. Er zijn er 7 in het totaal, wederom voor de verzamelaars. Ik sta versteld. Die heb ik... Af. Die heb ik ook niet. Daar heb ik ook geen afdruk van, bedoel ik. En deze is ook wel ontzettend agent. Ik vind het wel een onhandige plaats. We gingen ervan uit dat jij ze allemaal nog kent. Inderdaad, we moeten even een stap terugmaken naar Pep. Eigenlijk is de eerste van jullie twee die in Pep stond, was jij, Jan. Met covers en illustraties. Nou, ik stond aan de wieg van Pep, want ik had Peter Middeldorp, de eerste hoofdredacteur, al leren kennen in Brussel. Ja. Toen was hij hoofdredacteur van Robbedoes. En toen kreeg hij aangeboden door de toenmalige geïllustreerde pers om een stripblad te maken. En omdat we bevriend waren, heb ik dat op de voet gevolgd. En op een dag zei Martin, ik had zelf niet zo'n trek in een strip. Maar Martin en ik zijn daar naartoe gegaan toen. Wij wilden samen een strip maken. Een beetje à la Augustus strip, een redactiestrip. En daar hadden we een figuurtje voor verzonnen en Jan zou het schrijven en ik zou het tekenen. En daar kwam ook een figuur naar voor, dat was meneer IJzerbrood, dat was een naam die door Jan bedacht is. En daar zijn we mee naar Pep gegaan, naar Peter Middeldorp, en die zei nou nee, dat niet, dat wil ik niet hebben. Wat we eigenlijk willen hebben is een parodietje op James Bond. Nou, Jan had nog nooit een James Bond boekje gelezen en ik was er gek op. Dus we zeiden Jan, nou doe jij dat maar. Ja. En ik zat toen bij Jan, want Jan had me jarenlang mijn kop gezet, ga nou voor jezelf werken. Ik zat op een studio. En toen ben ik voor mezelf gaan werken. En toen mocht ik in Jans' studio zitten, want ik had zelf geen plek. Dus Jans een kelder, daar had hij. En dan mocht ik mijn tafeltje neerzetten. En toen zei Jan, nou, doe jij die maar lekker. En toen, vandaar dat er ook op de eerste paar verhaaltjes staat, kopje productie Jan Kruijs. En dat laten we uit pietijd, laten we dat erin staan. Ja. Want Jan, maar ik ben nog niet dood. Ja, maar ik ben al pre-nostalgisch. Ja. Ondertussen staat op de achtergrond een paar van de... Dat vind je toch, ik moet het draaien. Een paar van die geschilderde illustraties die jij maakte. Even kijken of ik die herken.
Oh ja, dat is, ja, dat kan ik niet meer zo. Het is van een achtdelig verhaal van Bob Tadema Sporri over de Egypte. Ja. Over Egypte. Was wel leuk om te doen hoor. Want toen was net die acrylverf uit. Hè. Daarvoor werd veel gedaan. Ik deed veel in, met plakkaatverf, maar toen kwam voor het eerst die acrylverf. Ja, ja. En dat was voor mij een zegen. Dat had het effect van olieverf. Ja. Maar het was gelijk droog en ik was daar al vrij gauw bedreven in. En toen heb ik veel van die illustraties voor Pep gemaakt. Maar ook voor Margriet en voor... Ja. En reclame. En de reclame, ja. Het was allemaal het pre-Jan Jans tijd. Nou, en altijd de realistische stijl ook gehandhaafd. Ja, ja. Ook vaardig in gebleven. Ja, ja. Martin, jij maakt ook meteen covers van Agent. Was dat in diezelfde acryltechniek? Nee, ik heb eigenlijk nooit met acryl kunnen werken. Ik kon er niet aan wennen. Ik rotzooide met van alles en nog wat. Ja, maar plakkaat. Ecoline, plakkaat, aquarel, noem maar op. En potlood en zo, ik denk maar wat. We zagen het in die eerste illustratie die langskwam. Je had die rare techniek, dat zet ik op de voorkant van het boek, kun je hem zien. Je deed iets op de achtergrond met streperige kleuren. Ja, dat was lekker een ondergrondje vegen. Ja, dat, misschien dat ik dat wel eens met acryl deed, want daar kon je lekker overheen vegen, want dat was watervast. Ja. Het was geknoeid. Kijk, Jan heeft een opleiding en ik nu. Nee, en dat... Jan is een echte schilder. Daar zal ik me ook altijd op voorstaan. Hè? Ja, nee. Ik ben er nog jaloers op, Jan. Ik heb een beperkte hoeveelheid tijd gekregen, maar ik wou toch wel graag in die vroege periode werken. En een van de vragen waar ik in het boek niet aan toe kwam, is er werden ook ontzettend veel illustraties en covers gemaakt door Jan Wesseling. Ja. En voor mij als lezer van toen was dat allemaal hetzelfde. Ze zaten in hetzelfde idioot. Ja. Maar Jan Wesseling inderdaad, was dat een aardig... Jullie kenden elkaar? Ja, zeker. Zeker, er waren toen van die, in die tijd van de geïllustreerde pers, van die grote nieuwjaarsrecepties. En Rien Wesseling was aardig vrouw. En dat was Jan Wesseling. Ja, Jan, ik kwam op vakantie nog wel eens tegen. En hadden jullie professioneel ook met elkaar te maken? Nee. Dingen gemeen in de achtergrond? Nee. We werkten gewoon voor dezelfde opdrachtgever, maar iedereen ging zijn eigen gang. Want hij kwam bij Tone Studios, dus daar heeft hij lang... Ja, ik kende Jan Wesseling natuurlijk als striptekenaar. In het Algemeen Dagblad had hij... Marion. Het was zeer onderschat. Later een verhaal met assistentie van Tae Chong King. Tae Chong King, die is daar begonnen, ja. Maar jullie hebben alle twee niet bij Tone Studios gewerkt. Nee, nooit geprobeerd? Ja, ik heb zeker gesolliciteerd. Maar ik ben niet aangenomen. Nee. En dat heb ik gelukkig naderhand nog eens een keer tegen Maarten Tonen kunnen vertellen. Door wie ben je niet aangenomen? Nou, ik schreef een brief met tekeningetjes vanuit het reclamebureau waar ik werkte. Neigen van Ditmar. Ja. En ik wilde natuurlijk dolgraag op die Tonen Studios werken. Ik was daar wel eens op bezoek geweest. En op het trappenhuis gestaan. En toen was er verder niemand. Toen ben ik weer schielijk weggegaan. Maar ik ben ooit binnen die Tonen Studios een klein bezoekje gebracht. En Martin, jij bent er wel geweest. Jij hebt een memorabel advies gehad? Nou, ik liep daar naar boven. Het was in 58 en toen zag ik voor het eerst in een klein vitrinetje. Daar hing boven aan de trap hing een echte Erik de Noorman. Daar heb ik wel 10 minuten staan kijken hoor. Ja. En toen werd ik binnengelaten en ik, volgens mij nog altijd heb ik het gevoel dat bij Burger Ring was. Want ik zou dan, ze konden mij gebruiken, misschien gezien mijn tekeningen, voor de tekenfilm. En toen kreeg ik een aantal tekeningen mee, dus stills uit de film. En die moest ik dan meenemen en die moest ik dan overtrekken. En nou, ik was zeer vereerd, daar ben ik mee naar huis gegaan. Ik heb nooit meer wat van me laten horen. Maar je hebt ze nog steeds. Nee. Nee, ik zat het over te trekken. Ik denk, wat moet ik nou doen? Maar ik heb later met Maarten Toonder, zelf ben ik daar ooit geïntroduceerd door Waling Dijkstra in die studio. En toen heb ik Maarten Toonder ontmoet daar. Die zat daar samen nog met zijn vader. En toen kwam
het verzoek, en dat vond ik een zeer eervolle opdracht, om samen met Martin Toner Tijdloos te maken. En dat is ook niks geworden, maar ik was heel trots daarop. En die strip heb ik nog gelezen, want die werd toen overgenomen door... Tetjo King? Ja, Gerrit Stapel eerst. Ja, Tetjo King. En die heb ik gelezen in het AD. Toen zat ik op die studio en toen een hele nieuwe strip. Tijdloos. Student Tijdloos. Wist ik niet toen dat Jan dat vanuit had. Was jij toen midden in de jaren 60 op de hoogte? Begin jaren 60. Begin jaren 60. Maar was je toen ook op de hoogte van de latere Pep-collega's, Fred Julsing, Dick Matenaar? Nee. Dick Matenaar kende ik absoluut niet en Fred Julsing kende ik ook niet. Het eerste wat ik van Dick Matenaar zag was toen Peter Middeldorp mij de eerste pagina's van de Argonautjes liet zien. Hoe vind je dat? Nou, daar stond ik wel even paf van. Hallo, wordt dat in Nederland gemaakt? Ja. En Fred Julsing zag ik voor het eerst. Een stripje in een Rotterdamse wegwerpkrant. Honest Man heette dat. En toen dacht ik, oh mijn god, nou kan ik het wel vergeten. Het is over. Hij gaat verder alles tekenen. Want, Jan, om eventjes naar die latere Pep te springen. Er moet een soort van artistieke competitie gezeten hebben. Ben jij je daarvan bewust? Nee. Wat Jan deed, dat was... Ja, dat kon ik aan niet. En ik ambieerde het wel, maar net anders. Ik geloof niet... Zoals dus Jan zei van... Nou, doe jij die parodie op James Bond maar. Deed hij automatisch tegen hoor. En Jan zijn de kinderen. Ja. Wij hebben nooit enige... Nee. Het is een paar van die dan Wesselingen. We gaan even. Die maakte. Dan kom ik toch nog aan het begin. Alles. Alles. Oh ja. Oh ja. Hier is dit. Jan Wesselingen. Ja. En dit is. Aquareleren die man. Toen ik deze op Facebook zette, ging hij door heel Frankrijk heen. Schitterend. Kijk, dit is Gregor. Ja. Het verhaal van Gregor. Misschien hebben we daar een tijd voor. Dat heb ik ooit. Ja, daar gaan we weer. Ik werd ooit uitgenodigd om bij Hergé op bezoek te komen door een Nederlandse uitgever. Die had dat geregeld, want hij wilde iets Nederlands, iets anders. Hij kende mijn tekeningetjes voor de Shell. Ja. En toen heb ik Martin gevraagd. Nee, ik heb hem niet gevraagd. Martin zei, ik ga mee. Ja. Nou, wacht even. Wij zaten samen in die studio en jij zag een beetje, mijn Frans. En mijn Frans was iets beter. Ja. En toen zei hij, nou dan ga ik mee als tolk. Oh, ja. En ik wilde. En toen bleek helemaal niet nodig te zijn, want RC praatte volledig verstaanbaar Nederlands. Ja. Het was wel een beetje Brussels, maar we konden gewoon met hem praten. Ja. Nee, het was heel bijzonder. Ging je mee omdat je je kennis van het Frans wilde laten zien? Of, nee, ik ging mee om RC natuurlijk te ontmoeten. Hallo. Ja. Nou, en toen zaten we daar... Iedere smoes is goed. Ja. Toen zaten we daar in de wacht, in een kamertje. En RC zat één deur verder ook te wachten op ons. Omdat zijn secretaresse niet had gezegd dat wij er al waren. Dus toen ging er al een flink tijd stuk verloren. Maar het was heel leuk. Ik kreeg toen opdracht om Gregor te maken voor Kuifje. En daar heb ik 28 afleveringen of zoiets van gemaakt. Ja. En die zijn aan de rand ook in de Pep gepubliceerd. En de prijs waren wij helemaal verrast. Volledig. 300 frank. Nou, in ieder geval aan mijn hoofd rekenen. Ik kan helemaal niet rekenen. Martin zei dat het was een hoop geld. Maar toen gingen we dat vieren. En toen kreeg ik met een rekening van 600 frank. Ik geloof dat we iets verkeerd zeggen. Ik heb al begrepen, je moet vragen hoeveel glazen bier is dat? Ja, nee, maar het was zo eervol op de situatie. Dat ja, man. En daar verder helpt. Ja, dit is dan nog een extra optreden van Greco in Agent 37. Ja, toen zat ik nog op de studio, dacht ik. Oh ja. Ja. Een crossovertje heet dat. Ja, tegenwoordig heet het een crossover. Ja. Want voor iedereen die niet zo oud is, Agent 37 begonnen als korte afgeronde verhalen. Ja, het begon als één verhaaltje. Was dat als vraag uit de redactie? Of? Ja, ze wilden een 4-pagina grafje hebben. Want James Bond had dan net een nieuwe film of zo. Sean Connery. En ze wilde dus een grapje hebben van 4 pagina's. Dus ik heb dat een keer gedaan. En toen mocht ik van Jan de naam IJzerbrood gebruiken.
En daar heb ik zelf van de D heb ik een T gemaakt. Dat staat in jouw hoek verkeerd. Ja, staat andersom. Dus de T is van mij en een ijzerbro is van jou. Ja. Dus als er een tweede druk komt, dan moet dat duidelijk. Ga ik alle D's en T's weer. Maar het was een vier pagina verhaaltje. En ik mocht ook gelijk de cover erbij maken. Dus dat vond ik hartstikke leuk natuurlijk. Daar kreeg ik waarschijnlijk nog meer van als voor die strip. En als je de briefpagina's leest, was meteen een hit. Merkte jij er iets van? Nou ja, de redactie vroeg, wil je er weer een maken? Een maand later. En een maand later vroegen ze, wil je er nog een maken? En ja, na een stuk of 20 verhalen zei hij, god, zou ik niet eens een lang verhaal maken? Ja, graag. En zo is het gekomen. Dat is wel een hele stap, want het is daardoor ook geloof ik het eerste echte lange verhaal. Want Vidocq was vier pagina's. Alles begon. Nee, de Argonautjes. Argonautjes ook, dus dat was een invloed. Nee, dat vroeg. Zei hij toen ook nog weer een lang verhaal maken, maar dan moet Lovenaar de Bandaard wel schrijven? Of? Nee. En, Peter Wilder was toen de tijd. Op een gegeven moment kwam Athanasio met een voorstel voor een gangsterstrip. En dat vond Peter Middeldoor best wel aardig getekend. Maar ja, hij vond het verhaaltje niks. En ik zat toevallig op de redactie en toen vroeg hij aan mij van, god, denk jij dat jij het beter kan? En ik zei natuurlijk ja. En toen heb ik... In alle bescheidenheid. Dus toen heb ik Johnny Goodbye gedaan. Dat, Hier zijn een paar van de covers. Ja. Want daar zit... Dat is wel eens leuk. Voor die tandartse stoel ben ik nog naar Utrecht gegaan om me te documenteren bij een fabriek van tandartse stoelen. Ja, wat een echte tandartse. En toen durfde je niet naartoe. Nee. Toen had ik nog niet eens een auto. Ik moest wel met de trein. Deze is nog van voor Johnny Goodbye. Maar dat gangster zat in de lucht, neem ik aan. 68, ja, inderdaad. Ja, dat zat heel erg in de lucht. Ja, natuurlijk. Dus was toen hij een kleid was, 69 geloof ik. De tv-serie The Untouchables. Ja, maar wij hebben heel laat tv gekregen, dus ik heb The Untouchables nooit gezien. Het was veel later in herhalingen en zo. Maar de gangsterperiode was het. En wij waren daar zeer in geïnteresseerd. We kochten alles wat los en vast zat. En dat was ik weer niet. Dus zo. En dat was jouw pakje, Jan weer niet. Nee. Voor de afsluiting van dit gesprek nog eventjes naar een van jullie laatste samenwerkingen. Was je niet van de gangsters of niet van de lange verhalen? Nou, ik was niet van de gangsters en ook niet zo van, ik was meer op de korte baan. De plotjes die werden, wordt er ook min of meer in gedreven natuurlijk. Toen ik Jan Jans kreeg, verzoek ook van Peter, die was toen inmiddels hoofdredacteur of adjunct bij Libelle. En vroeg om een stripje. Ja, daar heb ik nou eigenlijk verstand van. Nergens, behalve dan van een gezin met twee dochters en een tekkel en een rode kater. En dat, zo is het gekomen. En ik ben begonnen met een soort moed en wanhoop van, dat hou ik 3 maanden vol en is het afgelopen. En het staat er nog in. Ja. Ik startte ermee in 1970. Toen stond mijn eerste Jan Jans stripje in die pen. Maar voor die tijd, waar ik net naar hinte, maakte je nog wel één keer een lang verhaal. Ging opeens George Shane tegen. Ja, daar heeft hij de verhalen voor geschreven. En Schier Meeuwen Oog was ook een vondst van hem. Want er kwam een vergadering ooit bij mij thuis. Willy Lohman was daarbij en jij en Fred en toen dat Peter, of was dat op de redactie? Ik weet het niet meer. Maar in ieder geval, ik ging met die klus naar huis om George te tekenen. Ja, en verhalen te schrijven. En verhalen te schrijven. En jij zag dat niet zo zitten? Nee, ik was toen nog heel druk met reclame dingen. Ja, hallo. Ja. En dat verdiende natuurlijk echt, hè. Die stripjes verdienden natuurlijk niks. Maar het is er toch van gekomen. En uiteindelijk hebben we het er ook al af. Maar dat betekent dus dat je op een redactievergadering bij de gerelateerde West werd uitgenodigd om eens te praten over de toekomst over van George? De voortzetting van George. Die moest helemaal gerenoveerd worden. En daar ben ik een paar jaar een soort art director geweest. Waar ik een hoop mensen allemaal aan het werk heb gezet. Jan van der Val, een van die twee tekenaars. Carrie. Carrie Brugman, bij veel gedaan. Ja. En Jos.
En Wim Giespers. Ja, van Sjors wist ik niks af, want ik zat bij Pep. In welke vorm heb je aan het werk gezet? Moest het talent... Nou, ik moest, aan mij werd gevraagd om dat blad vol te laten tekenen en te laten tekenen. En dat heb ik een jaartje of twee gedaan. En die keuze, we zien je straks maar een eentje naar voren. Oh, mooie prestatie. Die keuze om ook in het logo Sjors weer te zetten. Ja, ik heb hem die letters getekend die lang gebleven zijn en dat je in het logo. Ja, dat was mijn wekelijks werk. Want ik kwam er nu allemaal tegen, allemaal prachtig mooie dingen getekend in 2 jaar. Heeft hij? Ja. Ik was me er niet van bewust. Ja, dit is absoluut zijn spoor. Was dat niet voor Taptoe? Nee, dit is Speurders gezocht, de wedstrijd. Dit zijn 2 van jou, deze en de volgende. Daar heb ik het origineel ook niet. Nee, deze heb je zeker niet, want die is weggegeven aan de winnaar van de wedstrijd Speurders gevraagd. Ja. En die heb ik vorig jaar teruggevonden. Okay. Alleen die meneer die weet niet meer waar het op zolder ligt, een beetje met de vrij. Sjors en Jimmy, jij schreef de verhalen. Heb je alles bedacht voor Sjors en Jimmy? Misschien mee? Nou, de eerste verhalen heb ik ze een beetje in elkaar zitten te worstelen met telkens hem op te bellen. En de tweede verhaal heeft hij gewoon geschreven. En heb ik heel slaafs zijn dekjes gevolgd. En toen kreeg ik nog hulp van Leslie Gabrielsen voor de decors. Ja. Want het was niet mijn stil, hè, dat Sjors en zo'n soort verhaal. Maar het was wel leuk, het is wel leuk. Ja, kijk. Ja. Dat is de eerste pagina. Ja. Ja, met een kort erin. Die ook door, dat is een kort. Wacht hoor. Ja. Dat was toen Jan zijn droomauto. Ja. Dat is er nooit van gekomen. Dat is er niet van gekomen. Maar Prins Bernhard had... Dit is een reclamepagina die natuurlijk ook gemaakt moest worden. Ja. Zeker. Ja. Dit is jouw verhaal. Dit is mijn verhaal, maar wel met heel veel hulp van Martin, hoor. Nou, hier heb ik niet best waar veel aan gedaan. Okay. Monsters, dat is echt jouw. Ja, maar dan wel als hondje. Ja. Maar ze staan veel mensen van toen ook nog bij als pepwaardige hoge kwaliteit. Ja. Nou, maar dat is Sjors, hè? Dat is wat je volgende boek. En Olidin. Nou. Hé, maar zijn we er nu? We zijn er wat Nou, we hebben toch leuke dingen laten. Ik wou met name die vroege periode belichten, alle dingen die nog niet in het boek staan, hoe dat verder ging en hoe het afliep. Dat moeten we in het boek maar lezen. Ik ga straks nog even een quiz doen, waarbij we 1 exemplaar van het boek weggeven. En ik heb er ook exemplaar van mensen die het nog niet hebben, heb ik bij me. Dat zijn... Jan heeft het nog. Ik heb het nog niet. Heb jij nog niet gehad? Die laat ik je sturen, want die moet uit een ander stapeltje komen. Zo'n mooie stapeltje. Ik heb er hier 10 bij me met het speciale setje prints die we erbij hebben laten maken. Ik zei van ja, ze moeten toch daar graag gaan meenemen om te verkopen aan mensen die hem nog niet hebben, dan moet ik iets moois bij me hebben. Ik heb aan Martin, Daan Jibbes en Dick Matenaar gevraagd om een leuke cover aan te wijzen. Ik ben benieuwd of hij zich eraan gehouden heeft. Dick zei, Daan zei, doe deze maar. Ja, oké. Okay. Hoewel er meer mooie waren. Martin vond deze mooi. Voornamelijk vanwege dat er iets bijzonders mee aan de hand is. Oh ja. Ja, ik heb dat een stuk rood papier, dat heb ik op rood papier geschilderd. En toen heb ik die hoek, die heb ik echt in brand gestoken. En net telkens tijd uitgeblazen. Met een aansteken en dan telkens er even inhouden. En dan zorgen en dan nog een paar stukjes verbrand papier erbij geplakt. Zodat het er echt helemaal goed uitzag. Ja. Dat vond ik leuk. Rommelen. Vreubelen. Ik noemde het altijd vreubelen. Ja. En Dick Maarten zei, maakt me niet uit als het maar niet een van de eerste is. Want ik zelf, jij is van het eerste verhaal van de Argonautjes, is natuurlijk heel ambivalent over die beginperiode. Dick is ambivalent over van huis uit. Maar ik ook hoor. Dat vind ik helemaal mooi om mee af te sluiten. Mag ik Martin Lodewijk en Jan Kruis bedanken. En
Oké. Bedankt voor de aandacht. Ja, ik vind het fantastisch. En jij zo'n volle zaal, hè? Zo. Mag ik vragen of er even stoel wil, want ik heb geen doosje.